ZVL. Omroep ZVL. We zijn de poort binnengereden. De gemeente Hulst heeft in behandeling een voorstel dat de zomerfeesten in de gemeente Hulst langer mogen open blijven tot 2:30 in plaats van 1 uur 's nachts, zodat er een geleidelijker verloop naar huis is. We vragen de voorbijgangers op de markt in Hulst wat ze ervan vinden. Ik ben akkoord, want ik denk dat het beter is om langer te feesten, dat de mensen ook gelukkiger gaan zijn en op die manier op lange termijn dat het hier gezelliger gaat worden, meer sfeer. Prima, van mij mag dat. Ik ben het ermee eens. En ik ben een beetje bang voor de lawaai-overlast in de binnenstad. Voor de mensen die hier wonen. Ja, ik vind dat prima. Ik vind het wel gezellig. Ik hou wel van een beetje gezelligheid. Mensen kunnen elkaar meer connecteren, dus ik denk dat dat op die manier op de lange termijn het beste is. Ik heb gezien met de carnaval op die Hulsterse Aus-mafia. Dat weet ik niet of daar iedereen zo blij mee is. Wij wonen gelukkig buiten het centrum. Ja. Maar ik denk dat daar de meningen verdeeld zijn. Mensen die in de binnenstad wonen waar de feesten gebeuren, dat die iets geneigder zijn om 12 uur te stoppen. Of om 1 uur. Dat ze niet allemaal massaal in één keer weggaan, maar inderdaad. Ik woon natuurlijk niet in de binnenstad, dus ik heb er geen last van. Ja, 1 keer per jaar is prima dan toch? ZVL. Omroep ZVL.